Welcome, dames en heren. It is the week of the 7th till the 14th of April. Now, hier op maandag some sort of informatie komt uit over some sort of a geheim documentatie dat Ram had some sort of a geheim documentatie betaald voor. En een groot onderzoek is aan de Julie Ramman, 60 jaar en ouder. Een huge onderzoek is geplaatst omdat een Ramman, dat is connected met een Leeuw. Een Leeuw is called for a fraud. A fraud. Deze Leeuw is called for a fraud. Maar deze Leeuw hebben gecollaboreerd samen met de Crave on some sort of a reis documentatie or some sort of a reis document om te krijgen. En deze young Ramley of Boogschutter person kom in aanraking met de legalities, omdat deze person hebben betaald onder de tafel om some sort of a documentatie om te krijgen, misschien documentatie over een huis. Maar een Leeuw en een Crave is gepakt om some sort of a fraud, reisdocumentatie of rijbewijs. Een Leeuw en een Crave. Oké. Leeuw's verdriet voor jullie Leeuw's een eind. Jullie Leeuw's nou recognize dat het komt tot een eind in ergens waar je het gewoon. It's zoiets als jullie Leeuw het gewoon of iemand anders of een family, een andere family data en informatie verdriet. Sommige van jullie Leeuw's wil even op bezoek gaan naar een ander land, maar je kan niet, want je weet niet wat is je status als je kan terug naar de land dat je bent. Een Crave-man gaat een weeskalman opgeven. Een Crave-man gaat een corporation institution vertellen over wat een waterman heeft gedaan. Een Crave-man en een Scorpion besluiten een waterman op te geven. Omdat een Crave en een Scorpion is van op de hoogte dat de waterman had wel een brief genomen. En de Crave en de Scorpion gaat een waterman opgeven aan een corporation institution. Een corporation institution is nou achtergekomen de collaboration. Dat heel veel mensen hadden gecollaboreerd en deden heel veel fraud. En ja, het komt uit. Ik zie dat de Crave-man gaat de waterman opgeven. En vertelt de authority dat een waterman was degene dat neemt een brief. Dus een jonge Leeuw wordt gepakt in deze week voor fraud. A corporation institution have evidence now dat deze Leeuw gebruik some sort of false documentatie of documentatie van iemand anders. Als we kijken in de 9e huis en de huis van jullie boodschattermensen, some sort of affair dat jullie boodschattermensen hadden met een waterman, het komt nou tot een eind. Mensen nou recognize iets over auto van een waterman. A tower moment is here. Mensen nou recognize wat een waterman heeft gedaan. Some sort of informatie over een waterman is nou boven water, boven gekomen. Als een visvrouw die is de moeder van een waterman kinderen, krijgt inzichten en hebben inzicht over een situatie en recognize dat een waterman heeft gelegen en bedrikker. Een waterman is wel bekend met een Leeuw. Dus deze visschrijver Scorpion Woman is nou van op de hoogte dat de waterman het waarheid niet gesproken. Een waterman had gezegd dat hij of zij ken een Leeuw niet.
En nou, Alia gaat de waarheid vertellen of een visgrave of scorpion vrouw is nou achtergekomen dat de waterman heeft gelegen. Ja, deze vrouw is zo. Deze man is niet te vertrouwen, deze vrouw is niet te vertrouwen. Het is een waterman persoon. Persoon gewoon gebeurt eind januari, begin februari. Dus daar is een crave, een situatie met een crave. Omdat maandag informatie komt uit over deze week voor jullie vuurmensen is achterliggende dingen. Dat is gebeurd in het verleden. Komt even boven water. In deze week. Dus heel veel mensen worden verdriet over een situatie. Oké. En het is een huge probleem voor oude vuurmannen. Ja, er is een boodschatterman. Dat is onder some sort of onderzoek. Een boodschatterman. Mensen is nou van op de hoogte wie een boodschatterman is. En wat de boodschatterman heeft gedaan. In het verleden. Ja, mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a news voor jullie boodschatter jonge mensen. Of als je hebt een kind dat is een boodschatter. Of een Ophiuchus. Some sort of a news komt. Dat is niet zo positief. Oké, daar komt some sort of a einde voor jullie oude man 60 jaar en ouder. Jullie oude man besluit met een crave en een scorpion om een waterman te laten vallen. Joh. Oh jee. Dus. Ja. Dus dinsdag mensen recognize dat there come an end. There was some sort of a fraud in a bank financial institution and that come to an end. Omdat mensen recognize that a Stenbock person sprak de waarheid. Woensdag, jullie mannen, oude mannen 60 jaar en ouder, samen gaan collaboreren met een crave en een scorpion om een waterman te laten vallen. Ja. Yeah. Waarom? Ja. Ja. Deze waterman, en dat komt op donderdag. Een cycle is niet echt hopen voor een waterman. Ik zie dat een waterman gaat proberen om te vluchten. Een waterman is nou van op de hoogte dat hij of zij worden in de diepte gegooid. En ik zie dat deze waterman gaat proberen om te vluchten. Oké. Echt. Dus. Op vrijdag mensen komen achter en recognize dat een boodschatterperson wordt opgepakt voor een fraud. Deze boodschatterperson, het komt op als een Leeuw. A corporation institution now recognize that a Leeuw person created some sort of a fraud. En ons ploeft de momenten in de weekend. En dat is op zaterdag. It's like a network komt tot een eind. A network for a waterman. A waterman that had some sort of a network. A group chat. A covenant. A secret covenant of so. Dit komt tot een eind. Oké. Mensen gaan nou recognize hoe verschrikkelijk een waterman person is. Verdriet voor een weeskal en verdriet voor een waterman person. Dus problematieke situatie komt op voor een crave. Een crave, een buitenlandse crave wordt opgepakt.
Mensen nou recognize dat jullie Leeuw samen met een jong buitenlander kreef wordt opgepakt. Deze kreef gaat naar de gevangenis voor een crime, een fraud. As you recognize, this is a kreef vanuit het buitenland. Mensen nou recognize hoe deze kreef vanuit het buitenland had some sort of aanvraag gekregen, vergunning gekregen om in een land te gaan wonen. Oké, dus deze kreef wordt echt opgepakt. A scorpion krijgt some sort of a new start, maar ik zie dat iets in de verleden wat een kreef heeft gedaan, een kreef wordt gepakt. It's zoiets als een vismensen gaf een kreef op. Een vismensen is nou van op de hoogte wat een kreef en een leeuw heeft gedaan. Een kreef en een leeuw have created some sort of a chaos, een ongezond situatie voor meerdere mensen. Deze mensen kunnen best wel mensen informatie en data aan hun computer. En doordat deze mensen have some sort of a fraud, digital fraud gecreëerd. Dat is een kreef en een leeuw. Een kreef en een leeuw zit mensen op te lichten door hun informatie te verbruiken. Het is gewoon een zeer criminal organisatie waar mensen worden opgepakt in deze week. Ja, tijd voor bed. Dus ja, de informatie, heel veel mensen. En als je moeder is een kreef en je moeder heeft kinderen voor een waterman verdriet, voor je moeder en deze waterman persoon. Omdat je moeder, dat is een kreef, is nou echt op zijn laatste punt met deze waterman persoon. Verdriet. Er is zwaar verdriet, omdat je moeder, dat is een viskreef of scorpion, recognize dat je vader is echt, of je zus of broer, vader, en of moeder is echt verschrikkelijk. Oké? Dus ja. Dus weet je, is zoiets als iemand zit om te zeggen, ja, je bent niet goed bezig. Maar nu je moeder gaat echt recognize dat deze persoon is echt niet goed bezig. Oké? Dus ik zie conflicts daar. Conflicts. Maar voor sommige van jullie is niet je vader, maar is je zus of je broer vader. Dat soort van situatie. Dus ja. Yeah. Mensen dat verbruiken. Is zoiets als, ja, a new start. Kijk, als je bent in een relatie met een scorpion. Een scorpion could have gedaan iets in het buitenland. En nou de scorpion is terug in Nederland. Deze scorpion krijgt gevangenistijd. En ik denk dat dat is de reden. Dus als je een scorpion broer of zus iets mee te maken met in het buitenland. Deze persoon krijgt some sort of een gevangenisstraf. Voor iets dat was gebeurd in het buitenland. En zoiets als, ja, mensen hebben het laten liggen. Niet herinneren. En all of a sudden. Dus als je een zus of een broer. Dat is een scorpion. Or have some sort of a connectie. Een vriend, een kennis. Deze scorpion of iets in het buitenland. En now is zoiets als die hebben deze persoon nou in Nederlands gevonden. Oké. En ja, er is een gevangenisstraf op deze persoon. Dus ik zie, misschien dat is wat de geroeze is tussen je moeder en haar kinderen. Vader is dat, ja, een scorpion is in problemen. Oké? Ja, een gevangenisstraf ligt over de hoofd van een scorpion. Oh ja. Maar falsita is like, mensen nou komen achter dat een leerperson collaboreert met andere mensen om mensen op te lichten.
ja, zwaar opgelicht. Dit is een zwaar opgelikte situatie dat is aan de hand. Waarmee de mensen wordt gepakt in een zwaar opgelikte partij. Dat was aan de hand. De waarheid komt uit. Dus wees voorzichtig in deze week met auto-ongelukken. Ja. Ik zie ook een huge tower moment voor a crave. An abrupt ending voor a crave en a Leo. Ja. Some sort of a news komt voor een waterman. En ik zie verdriet voor deze waterman. Maar het is zoiets als jullie rammen je boogschutter samen met een scorpion. En de crave man besluit een waterman te laten vallen. So some sort of a news from a crave gaat naar een waterman. Some sort of a news van verdriet gaat naar een waterman. Ja, whatever the news is niet echt positief. Dus een crave en een scorpion stuur some sort of a brick naar een waterman person. En de brick kan over een auto. De brick is echt over een auto. Dus ja, ik zie een beetje verdriet. Een beetje verdriet hier. Wat voor brick komt is een beetje verdriet ook. Dus, dames en heren, ja, deze week is echt, krap. Een Leo, mensen recognize dat de Leo is false. Whoever deze Leo is echt false. Deze Leo is niet eerlijk. Een Leo wordt echt opgepakt in deze week. A corporation institution no recognize dat een Leo is een false persoon. Dus verdriet voor een dame. Sommige van jullie jonge dame verdriet. Als je moeder, je probeert je moeder te steunen. Met some sort of a problematic situatie wat je moeder heeft met je zus en broers. Of je moeder heeft some sort of a issue, a tower moment. Omdat some sort of a negative situatie is daar aan het spelen. Verdriet, zwaar verdriet. 2 keer zwaar verdriet met de situatie. Dus houd tight. Namaste.